Suriname moet eraan werken om de titel van doorvoerland van cocaïne te wijzigen. Dit zegt Stuart Getrouw, minister van Justitie en Politie. We spraken hem naar aanleiding van de grote drugsvangst op de haven afgelopen week. De bewindsman zegt dat er wordt gesproken over een narco-staat en daar is hij het helemaal niet mee eens. Snap je, we telen niet, we produceren niet, we verwerken niet. Maar als doorvoerland, dan kunnen we komen daar niet onderuit. We kunnen het niet ontkennen, maar wat doen we daartegen? We moeten de handen in elkaar slaan, alle instituten, om dat zoveel mogelijk te minimaliseren. En laat me dit ervan zeggen, er is een goede verstandhouding, goede samenwerking met Nederland. Tomis Ninja wordt het doorgegeven. Dat snapt u toch? Dus wanneer je soms bepaalde geluiden hoort van er is in een bepaalde container het een en ander ontdekt, is er een samenwerking vanuit de Surinaamse justitie. En niet alleen justitie, het is een samenwerking van ministeries. Ja? We moeten het bestrijden. En we kunnen het ook niet alleen. Ja? De internationale mogelijkheden, die organisaties moeten ons helpen. Ja? En eigenlijk de roep van de president, of hij had het eerder gezegd, van we moeten samenwerken. Ja? Want het is helemaal niet goed voor de imago van Suriname. Het nieuws van de dag is de moord op ondernemer Nitinder Umrosing in Guyana. Getrouw zegt hierover dat hij niet afgaat op geruchten. Ten aanzien van het onderzoek in deze megadrugzaak zegt de justitieminister dat de politie strikt de bevelen van het Openbaar Ministerie moet opvolgen. Ik weet wel, de politie is, het Korps Politie Suriname is naar mijn bescheiden mening negatief besproken. Er zijn uitspattingen. Elk gezin heeft een eentje die een beetje krom is. Maar waaraan men voorbij gaat, gelijk bij de ontdekking, is het Openbaar Ministerie toch in beeld gekomen. En dan dient het Korps Politie Suriname strikt de bevelen op te volgen van het Openbaar Ministerie. Zij zijn leider in het onderzoek. Snapt u? Die hulpofficieren staan onder leiding van die officieren van justitie, van de procureur-generaal. Ja? En ik ben ervan overtuigd dat het onderzoek zo doelmatig mogelijk is geweest. Ik vraag wel dat men het systeem, het Openbare Ministerie, ja, en de opsporing in de gelegenheid stellen om het onderzoek zo goed mogelijk te kunnen doen. Dus man, om tak zijn niet een broer zijn wat. Het werk moet nog gedaan worden, dat ding is nog jong. Dat snapt u toch? Dus dat moeten we wel voorkomen. Tot zover minister Stuart Getrouw, minister van Justitie en Politie. Hij sprak over de ontwikkelingen na de grote drugsvangst van de afgelopen week op de Jules Setny-haven.